Jeanne gevoelde een week genot zich de wet te laten voorschrijven door die zachte stem, die zelfs schertsend steeds een toon van weemoed liet doorschemeren. En zij gaf zalig toe, terwijl ze bijna neuriënd de trap opging om zich te kleden. Weldra was zij gereed en na tal van vermaningen aan Mietje ging zij met Mathilde de deur uit. De koele wind hief iets als een nevel van haar geest op, terwijl haar bleke wangen koud werden en bijna een kleurtje kregen. Zij luisterde verschrikt naar haar vriendin die haar vertelde dat zij eerst Tina en Jo naar de Van Raats had gebracht. Betsy en Eline hadden hen gevraagd om met hen en Ben te gaan toeren. En de anderen? Oh, Lientje en Nico moesten absoluut met mama gaan wandelen. Mama was al wanhopig dat de oudsten uitgingen. Ik had ze niet mee durven nemen, sprak zij lachend, die goede mama. Ze waren door de laan van Meerdervoort op de Scheveningse weg aangekomen en sloegen deze in. Er waren weinig wandelaars. Mathilde liet zich meeslepen door haar gevoel, liet zich opwekken door de heldere, frisse lucht, hoe weinig spraakzaam zij ook anders zijn mocht, en teruggetrokken in haar stille smart. Je weet niet hoe goed mama is, sprak ze. Ze leeft zo geheel en al voor de haren, voor haar kinderen en haar kleinkinderen. Ze heeft nooit de minste behoefte voor zichzelf. Wat ze ook denkt of doet, het is voor ons. En ik geloof, als je vroeg van wie ze het meest hield, dat ze het niet zou kunnen zeggen. Ja, ze is dol op Etienne. Etienne is altijd vrolijk als een kind. En omdat ze ook vrolijk is en nog heel gaarne eens goed lacht, doen zijn grappen haar goed. Maar of ze niet evenveel van Frederik of van Otto of van mijn kinderen houdt, daar twijfel ik heus niet hard aan. Als mama naar Londen of naar Zwolle of naar de Hortse schrijft, zijn haar klachten zonder eind dat ze die verloren schapen nooit ziet. Je kan begrijpen hoe ongelukkig mama was toen Catharine en Suzanne trouwden en ze haar verlieten. Ik geloof, ze zou het liefst een soort hotel laten bouwen, waar ze ons allemaal in kon herbergen. Theodore en Howard en Stralenburg en al de anderen. Goede mama.